Die olie, is dat uiteindelijk een vloek of een zegen voor Suriname? Als we de juiste leiders hebben en de juiste mensen op de juiste posities hebben, dan is het meer dan een zegen voor ons land. Dit vereist politieke moed en strakke wetgeving. Mensen die durven. Ik weet niet of het voor alle Surinamers zo gunstig gaat zijn, maar een economische boom gaat het worden. Daar ben ik van overtuigd. We gaan hopen dat het een zegen wordt. En gezien de afgelopen 40, 50 jaar, als dat niet verandert, dan wordt het ongetwijfeld een vloek. We produce and explore with zero harm to our planet and people. Als je de promofilm van het staatsoliebedrijf moet geloven, gaat er heel wat veranderen in Suriname. Er is een schat ontdekt en iedereen gaat hiervan profiteren. Staatsolie, energizing a bright future for Suriname. Nou, begin januari 2020 maakte Total Energy, een heel groot internationaal Frans oliebedrijf, bekend dat ze een grote vondst hadden gedaan in de diepe offshore. Dus echt bijna 150 kilometer buitengráads van de Surinaamse kust. Dus wel binnen hun economische zone. En dat was echt een significante vondst van olie. Niet alleen voor de kust van Suriname, maar ook van buurland Guyana is een enorm olieveld ontdekt. In het Guyaanse deel is de winning al begonnen. Suriname hoopt in 2028 aan de slag te gaan. Het eerste deel waar ze beginnen lijkt goed voor 750 miljoen vaten olie. Geschat wordt dat het eerste deel van het olieveld Suriname tussen de 10 en 20 miljard euro gaat opleveren, afhankelijk van de olieprijs. En voor een land met ongeveer 650.000 inwoners en een bruto binnenlands product van ruim 3 miljard euro is dat een enorme bonus. Iedereen in Suriname is hiermee bezig. Lucia Vergeuns is energiedeskundige van het Den Haag Centrum voor Strategische Studies, HCSS. Ze komt regelmatig in Suriname om les te geven over de oliewinning en industrie. Ze zien toch wel een moment dat het mogelijk economisch beter gaat worden in Suriname. Want het land, uiteindelijk is het een arm land. Het is door enorme economische crisissen gegaan. En het denkt daardoor, na 2028, echt de weg omhoog te vinden. En om hun economie te verbeteren, te diversificeren en mogelijk ook politiek meer uit de corruptie te komen. Suriname staat aan de vooravond om een belangrijk besluit te nemen over onze toekomst. De verkiezingsdebatten zijn in volle gang. Hou het hoofd koel. Met die miljarden dollars aan oliegeld die eraan komen is de vraag natuurlijk, hoe gaat Suriname die besteden? En zijn de gevestigde politieke partijen, die vaak worden beschuldigd van vriendjespolitiek en corruptie, wel te vertrouwen? Veel Surinamers zijn er niet gerust op dat dat goed gaat. Nu worden we rijker, want we krijgen gas en olie. En niet omdat we het krijgen, dan komen anderen om het op te maken en dan de burgers vinden niks. Laat ze beginnen om oudere mensen beter AOV te geven. Ze moeten ervoor waken dat het gewoon verdwijnt zoals er nu gebeurt. Ja toch, want we genieten eigenlijk niet van onze goud en al die andere inkomsten. Ze moeten het investeren in het land. Vooral die wegen die helemaal niet goed zijn, asfalteren. Heel goed asfalteren, dit even lappen en dan is het klaar. Voor de toekomst als Renang wil hij het beter. Hij vindt dat het anders moet. Winston Adaba is een van de kandidaten voor een parlementszetel namens de Broederschap en Eenheidspartij BEP. Adaba is eigenaar van 3 dansscholen, een broodjeskar en de beste dancemoves van Suriname. Winston wil dat vooral toekomstige generaties moeten profiteren van het geld dat eraan komt. Simpelweg. We moeten een kwalitatief goed onderwijs hebben in Suriname. Dat is het basis. Daarna samenhangend een goede gezondheidssector. Want als je niet gezond bent, kan je niks doen. Ja toch, dan houdt het op. En niet te vergeten, ontwikkeling onder de jongeren. Als we praten over jong ondernemerschap. We willen zelf jonge ondernemers ondersteunen. Dat jongeren op een vroeger stadium kunnen leren hoe ze succesvolle bedrijven kunnen opzetten. Dat gaat Suriname zeker helpen. Want we kunnen niet alle afgestudeerde studenten in het ambtenarij stoppen, want daarvoor hebben we geen geld. Winston is voorstander van een speciaal beschermd nationaal staatsfonds. Noorwegen is het voorbeeld. Dat land heeft niet, zoals Nederland, alle olie- en gasinkomsten uitgegeven, maar in een speciaal fonds belegd, gevuld met aandelen, obligaties en onroerend goed wereldwijd. En daar profiteert het land nu enorm van. Er moeten stevige waarborgen komen om te voorkomen dat het fonds wordt leeggetrokken door
corrupte politici. Het moet niet gebruikt worden voor populistisch beleid zonder structureel effect. We moeten weten wat er gebeurt met onze natuurlijke hulpbronnen. Daarom moeten er strikte rapportageverplichtingen komen. Ik pleit ervoor. Een eerste initiatief om de bevolking mee te laten delen in het aanstaande oliegeld is er al wel, zegt journalist Ivan Brave, hoofdredacteur van het Surinaamse Jeugdjournaal. President Santokki heeft de royalties voor iedereen ingevoerd, RVI. En dat betekent elke Surinamer die krijgt een certificaat van $750. En die kan pas ergens in 2035 verzilverd worden. Maar het geld is er nog niet. Wat hij wel heeft gedaan afgelopen week, heeft hij het alvast gelanceerd. En alle ouderen vandaag, de 60-plussers en mensen met een beperking, die hebben een certificaat al gekregen. Die mogen die $750 al verzilveren. Ze hebben een certificaat ontvangen en een bijbehorende bankpas. $750, dat is momenteel 27.000 Surinaamse dollars. Dat is ruim 2 keer een gemiddeld maandsalaris. En hiermee kunt u naar de ATM of bij de winkel swipen. Ja, en eigenlijk vind ik persoonlijk dat dit natuurlijk gewoon omkoperij van het electoraat is. Het initiatief is goed, maar de aanpak is verkeerd. We moeten rustig wachten. We moeten Suriname redden. Dat is prioriteit. Ivan Brave hoopt dat het oliegeld ervoor zorgt dat Suriname een sterk land wordt waar mensen graag willen blijven wonen en werken. Af en toe kom ik in Nederland, dan geniet ik van alle technologie. Maar Suriname moet dat voor zichzelf gaan opbouwen. Ik denk dat dat de oplossing is. En de helft van de Surinamers woont in Nederland. En ik zou zeggen, in plaats van allochtoon te zijn, kom lekker hier Suriname zijn, zou ik zeggen. Zondag kiest Suriname zijn nieuwe parlement en president. Die zien dat er financieel een mooie toekomst wacht. De kansen zijn groot, maar de verleidingen ook.